Ja. Nog als dit, kom aan, nog. Ja, nog. Ja. En kunt u even wat commentaar geven op wat u net hebt gedaan? Ik ben nu het wereldrecord kaarttelen aan het proberen verbreken, maar ik weet niet of het lukt. We gaan zo dadelijk de kaarten nu per kleur steken en hopen maar dat ik win. Ik kom straks bij je terug. En welk spelletje spelen jullie dan? Wij spelen Uno. Uno, en hoe gaat dat in zijn werk? Het is eigenlijk een vrij ingewikkeld spel toch wel. Je moet toch om kunnen met de kleuren. Voor mensen die kleurenblind zijn is het een heel moeilijk spel eigenlijk. En ook, je moet toch wel kunnen cijferen. De basis van cijfers, 1 tot 9, moet toch wel onder de knie zijn, denk ik. Het is een beetje, ja, sommige klassen in de maatschappij worden eigenlijk een beetje uitgesloten, ja. Een beetje als bridge. Inderdaad, inderdaad. Ik denk blinden gewoon ook, dat is een hele groep toch in de maatschappij, worden hierin uitgesloten. Ik denk dat toch de volgende lingo ook met braille kan.